is een wintercircusvoorstelling in het Posthuis. Het is op zich al heel curieus dat een circus in een echt theater optreedt. En dat hebben wij een soort co-productie van maken. Het Posthuis werkt hier aan mij, de zorginstelling Talent, de vrienden van de stichting Talent en de Lions Club Heerenveen. Mensen met een verstandelijke beperking, die mij hun begeleiding je dus gratis hebben. En dat wordt dus al je bekostigen door die drie instanties die ik neemt hebben. Ja, ik hoop dat alles goed gaat. Ja? Met de beesten. Ja. Dus dan vind je het wel een beetje spannend? Jawel. Ik vind het ook wel een beetje spannend. Ja? Jawel. En ben je al wel eens eerder in het Circus West? Nee. Nee. En heb je er vannacht wel goed van slept dan? Jawel. Dat wel. Ja. Oh, gelukkig. Ja. Dus het wordt jouw eerste keer? Ja. Wat verdikken. Spannend hè? Ja. Bent u ook meer zenuwachtig dan anders? Altijd. Als dit publiek komt, die zijn zo goed. Het is zo'n leuk publiek. Nee, ik vind het vooral heel erg leuk. Het is heel gezellig altijd. Is het ook anders dan normaal? Een beetje. Het is super enthousiast publiek. En daar worden wij altijd heel vrolijk en heel blij van. Dus wij vinden het alleen maar leuk. Hoe meer, hoe beter. Wat vind je ervan? Hartstikke mooi. Ja. De eerste keer. Hartstikke mooie vaststellingen. Ja. Ik maak foto's van mijn eigen website en van de kranten. Oké. Jo glunder je erdoor. Ja, dat is hartstikke mooi, ja. Dat is echt hartstikke mooi, is het er? Dus Jo heeft een mooie midje. Ja, ik hoor ja. Hartstikke mooi.